Maar als ik moet kijken naar het verschil tussen dit buitenfestival en de politiek, dan weet ik één ding zeker. De komende uren zult je meer lachen als ik het afgelopen jaar in de gemeente hoort. Ik wil u allemaal van harte welkom heten op het eerste buitenfestival wat hier in Beek georganiseerd is. Nu wil ik graag een heel hartelijk applaus voor het orkestje, dat is de band en verwachten, zonder hun leukheid voor de dansers. Ik kom net terug van de skivakantie uit Knoeperkoud. Ik ben met mijn vrouw best te skiën. Ik heb namelijk een Duitse vrouw. Want mijn broer zei, nou we kunnen toch met een Duitse trouwen, joh. Ook ik zeg, die Hollandse vrouwen die hebben aan het kopie. En die Duitse daar zit, ik zeg die ook, maar die gun ik het. Kwam in een hotel-eigenaar zitten mee. Zegt die man, zegt hij, wat hast du heute wieder zwijn gehad? Ik zeg tegen mijn vrouw, wat bedoelt u toch steeds met zwijn gehad? Ja, ze heeft ze geluk gehad. Dags erna met de afterparty, kunt een hotel-eigenaar naar me toe. En toen zei hij, hast du heute avond zo met mijn vrouw gedanst? Ik zeg, nee, dat zwijn heb ik nog niet gehad. is het dus gewoon een keer. Er zit dat tegen mij ver zitten. Nu hebben ze nu zo'n vette prijs gewonnen in de postcode loterij. Als ik nu met 10 vrouwen vreemd ga, zien we dat familie? Ik zeg nee, Helmoet, dan stop ik niet daar. Ik vind het nu wel leuk hier, hoor. Ja, maar die komt daar die burger met een mooie schoolvriendin van mij tegen. Ik zeg, meetje, wie heet die? Ja, goed, zei ze, ik heb al 4 kinderen. 4 kinderen? Ik zeg, 4 kinderen? Ik zeg, wie heten ze? Alle 4 Helmoet, zei ze. Ik zeg, alle 4 dezelfde naam is dat dan niet best niet. Maar nee, zei ze, die s'morgens moeten opstaan. Dan hoef ik maar 1 keer onder de trap te roepen. Helmoet, opstaan! En dan komen die alle 4. Dan zegt ze, s'avonds gaat eten, dan hoef ik maar 1 keer te roepen.
die Duitse het dan als ze voor één van die vier moest hebben. Ja, zet ze, daar roepen ze met de achternaam. Daar stond zo'n politieman met zo'n mooie lampjes bij. Ik denk, die doet ze in schrikken. Ik denk, kost me nog op het laatste moment ontwijken. Ja, dat wordt een weekagent. Lekker postje bakken met vlees, kiepje bak. Ik zeg, ik vind het belangrijk, mensen krijgen straks onder pauze het buik goed vol van het Buitenfestival. Maar trouwens, vorige week mijn vrouw nog met kine en prijzen gevallen. Ja, kine en prijzen gevallen, ja, wat moet je gewicht over kienkaart? Nou, linkerbeen van vrouw biedt je islam. Twee meneren hier van even wachten bent, waren ook geweest van laten steriel maken. Zo, kijk, ouders. Je weet nog een jobdingetje. Zo, en hij had Michel Wouters ook meegevraagd. Michel Wouters ook meegevraagd in verband met groepskorting. Maar ik heb horen zeggen, met 1 van 2 is niet helemaal goed gegaan. Want door ingreep aan stereo, software van 1 van 2, software kan nou niet meer hardware. We gaan helemaal goed doen. Wij maken hier een historie vanavond. Wij krijgen mee bij mannen zouden mogen weten.
Nou, ja, dat is. En voor de fotomachine gelukkig had toen. Dat ik lukt met de koning. Daar ga je nog niet gezegd. Of ze repen het al om. Attentie, attentie. Wil de voorzitter van de schutterij van Grote Brogel de koning komen oprapen? Ze hebben hem op het verkeerde been gezet. Zo, goedenavond, ik ben ontzettend gerust dat ik de Limburgse buitenkampioen in mijn vuurprogramma heb. Ja, normaal, hè? Geweldig dat ik hier in het Astra Theater morgen optreden en dat ik er €850 voor kreeg. En dat is wel zwaar, maar ik kan u zeggen, dit was al mijn tweede optreden vandaag. Ik wou vanmorgen een optreden in Maasport in Venlo, samen met de Tokkies. Want ik zeg dat tegen mevrouw Tokkie, ik zeg volgens mij zit je wel 75 kilo afgevallen, we was een schoen strak in het vel. Ik zeg, wat heb je er vlug door? We hebben water gedronken, of een kiwi-dieet, of we willen een magenband erin zetten. En zegt ze, ik heb een inspiratie laten ontkalken.